Door onze rijke geschiedenis hebben we in Zeeland veel kunst om trots op te zijn. Een jaar geleden is hier een expositie geweest van de oude klederdrachten die ze om hebben gezet in hele moderne en harde kleuren. Dat is in de abdij geweest. Ja, dat was schitterend. Ik vind het Zeeuws Museum gewoon heel erg mooi, dus daar ben ik wel trots op, ja. In hoeverre inspireren de golven, het strand en de duinen kunstenaars en creatieve mensen vandaag? Ik ben trots op wat ik afgelopen jaar heb neergezet. Op dat ik misschien als plattelandsmeisje toch in zo'n showbizwereld me staande heb gehouden. Ik ben Rosanne, 22 jaar en ik ben singer-songwriter en ook nog student geneeskunde. Laat me niet alleen, laat me niet verdwalen in de eindeloze zee. Mijn liefde voor muziek zit eigenlijk al altijd in mij. Als kind zong ik altijd K3 voor mijn ouders, gaf ik zo optredetjes en zo. En uiteindelijk heb ik gitaarles genomen om dus ook mezelf te kunnen begeleiden. En ja, daar eigenlijk nooit mee gestopt. Hoop ik dat je bij me blijft en mij niet meer vergeet. Ik was al wat bezig met mijn eigen muziek, maar ik had zin in een groot avontuur dat ik in een korte periode heel veel leerde en intensief begeleid zou worden om meer te leren. En toen dacht ik, nou, ik geef me op voor de Voice van Vlaanderen. En dat heb ik gedaan. Er is altijd wel iemand die beter begrijpt. Mijn doel voordat ik startte was echt van, ik wil tot de Blind Auditions raken. Ik wil graag een keer voor die stoelen zingen. Dat was echt mijn doel. En ja, uiteindelijk de halve finale gehaald. En dat op zich natuurlijk elke keer op een duur verleg je ook je doel. Hè? Want toen ik eenmaal in de Blind Auditions stond, dacht ik, oké, nee, deze wil ik ook door. En toen stond ik in de knock-out en dacht ik, oh ja, deze wil ik ook door. En toen battles. En zo ga je toch elke keer door. En, maar uiteindelijk heb ik een supermooi avontuur beleefd. Ik heb superveel muzikale mensen mogen ontmoeten. Ik heb superveel geleerd. Het is een bizarre rollercoaster waar ik in heb gezeten, maar het was echt een geweldige rit. Zeeuws-Vlaanderen betekent voor mij een plek waar ik me heel erg vrij voel. De ruimte hier en vooral het strand en de zee is een plek waar ik mezelf kan zijn en eventjes mijn gedachten los kan laten. En dat is iets wat ik heel erg waardeer van deze regio. Ik denk dat ik zonder Zeeland niet de liedjes zou kunnen maken die ik nu geschreven heb. Want ja, mijn allemaal liedjes zijn wel geïnspireerd op deze omgeving. Dan zou ik misschien inspiratie halen van de flatgebouwen in Rotterdam of zo. Maar het is toch wel, het spreekt veel meer, de Zeeuwse kust. En nogmaals, ik voel me hier echt zo vrij. En ja, ik hou hier heel erg van. Ik ben momenteel aan het studeren in Rotterdam, maar ik weet zeker dat ik terugkom naar Zeeland. Ik kan me ook eigenlijk geen andere plek voorstellen waar ik de rest van mijn leven ga vervolgen dan in deze prachtige provincie. Ik ben wel trots op de stappen die ik heb kunnen maken in mijn werk in de laatste 10, 15 jaar dat ik nu in Zeeland woon weer, in Zeeuws-Vlaanderen. De ruimte en de rust geeft mij ook goede basis om lekker in te kunnen werken. Ik ben Tamara Dees, ik ben beeldend kunstenaar. Op de academie ben ik al begonnen met het gebruiken van bootjes en varen om als het ware mijn verhaal te vertellen. De basis is eigenlijk gewoon mijn eigen verhaal, maar dingen die ik niet per se wil vertellen en waar anderen ook niks aan hebben, die vertel ik aan de hand van verhalen over schepen. Schepen die er niet zijn. Het varen op zich, als de reis. Verlangen ook naar plekken waar je niet bent. Dit is een geabstraheerde afbeelding, een foto van een zijkant van een binnenvaartschip. De scheepshuid met alle krassen en popnagels en een beetje roest en wat vlekken. Sporen van waar die geweest is, vind ik een heel mooi beeld. En ik wilde daar eigenlijk een zachte scheepshuid van maken die aaibaar is.
Ik ben op een gegeven moment begonnen om schepen uit bestaande schilderijtjes of puzzels weg te kleuren, uit te zagen en te bedekken met inkt of met goud. Ze verdwijnen niet helemaal, maar je ziet ze op een andere manier. Dit is een gevonden ansichtkaart, een hele oude kaart. En ik heb die bedekt met non-repro blue tekenpotlood. Hier zie je iets niet, omdat het bedekt is door dat blauw, zichtbaar en onzichtbaar. Soms benadruk je het juist door, als je iets onzichtbaar wil maken, wordt het veel zichtbaarder. Als iemand onzeker is of zo en denkt van nu moet ik niet gek gaan doen, want dan kijkt iedereen naar me. Natuurlijk ga je dan iets doen waardoor iedereen kijkt. Dus dat vind ik juist zo interessant. Ik ben natuurlijk geboren in Terneuzen. Dus ik heb van kleins af aan scheepvaart gezien en water. Dus voor mij is dat een heel natuurlijke omgeving. Ja, Zeeuws-Vlaanderen is wel mijn geboorteplek. Dus ik heb mijn jeugd hier doorgebracht en ja, daarom hou ik daarvan, denk ik. Ja, dat is toch mijn oorsprong. Waar ik me wel heel erg verbonden mee voel in Zeeland is het idee dat hier veel mogelijk is. Dat is het gevoel wat ik ook heel graag vast wil blijven houden, dat er nog heel veel kan hier. Ik ben Digna Kossen en samen met Lucas Melier heb ik ontwerpstudio Food Curators in Middelburg. Wij zijn ontwerpers en wij zijn gespecialiseerd in het nadenken over voedsel. Voedsel is voor ons eigenlijk nog steeds een heel interessant thema. We werken al meer dan 10 jaar eraan. En dat komt omdat voedsel heel veel raakvlakken heeft met andere thema's. Dus voedsel is politiek, economisch, maar het is ook sociaal. Het heeft een link met het landschap of de plek waar het vandaan komt. Deze maquette die gaat eigenlijk over de stijging van de zeespiegel. Het idee dat we misschien wel de dijken zouden moeten ophogen. En als we dat doen, dan biedt dat misschien juist ook wel weer kansen om oude soorten terug te brengen. In Zeeland werd vroeger het Zeeuws melkschaap gehouden. Dat was handig, want die kon op de dijken grazen. En die trapte dan ook nog de dijk aan. Dus wij dachten, zou je nou niet een soort milkshakebar kunnen maken rondom die schapen die grazen tegen die dijk aan? Niet zozeer om dit nou precies zo te gaan doen, maar wel om te schetsen wat voor mogelijkheden er zijn als je eens een keer anders kijkt. We zijn hier naartoe gekomen omdat we een fijne plek zochten om te wonen. We kwamen vanuit Rotterdam en die hebben we hier gevonden. En wat ik me toen niet realiseerde is dat Zeeland zo'n ongelooflijke binding heeft met voedsel. Hoeveel streekproducten hier zijn en hoe de provincie zich daar ook mee profileert. Dus dat zijn eigenlijk allemaal dingen waar wij ook weer over na kunnen denken. Ik denk dat als het voedsel echt goed is afgestemd op de omgeving, dus op het klimaat wat hier is, wat hier gaat komen, op de bodem, hoe meer we ons daarop kunnen aanpassen en met het systeem mee het voedsel kunnen verbouwen, hoe onderscheidender Zeeland daarin ook wordt en hoe beter voorbereid op de toekomst.